waar ik heel slecht over tevreden ben, dat zijn die paaltjes daar. En dat jaagt ongeveer 3/4 van de waterspotters weg. Zo bleef er altijd wel wat te emeljen, maar van joert al had toeristen wel de beschikking over een nagelnij toiletgebouw. Maar huisjes, douches en een invalide toilet. Een van de pronkstukjes in dit gebouw is dan wel het minder valide toilet. En echt nog hier een beetje toegankelijk. Waar vind je dat nog? Deze locatie is ook heel strategisch kiezen. Op het middelpunt tussen Binnenstad en Balder. In financiële zin zal het niks opsmieten, want hij is gewoon hier meer toegankelijk voor elke nie om zijn dingen te doen. En vooral die wetrecreanten, die zullen daar een prettig gebruik van maken. Dat het gebouw de naam Watergeus had, is net verneerd. Dokkum is een stad die had een heel riek verliezen in de zeeveert. Nou ja, een Watergeus, dat jet ik bij die zeeveert en bij die skiers voor Dokkum. Vandaar dat ik die naam daarvoor broekt is en dat er ook de Watergeus ziet. In het gebouw is een historische kaart van Dokkum schilderen, door ontwerper Frank van Dijk. Het vinden van zo'n oude kaart wie nog een ingewikkeld putje. Ik ben begonnen bij het Rijksmuseum. Daar hebben we gekeken van wat daar in het archief was. Waarom Rijksmuseum? Omdat zij hoge resolutiefoto's beschikbaar stellen. Dus die konden we gebruiken. Alleen de resolutie was niet voor een kaart als deze, die 7 meter lang is, was dat niet te vinden. Van Warner Banga hebben wij een kaart gekregen, hebben ingescand op hoge resolutie. Waardoor we een resultaat als deze kunnen krijgen. Wat is nou het mooiste stukje op deze kaart volgens jou? Nou, ik vind het altijd mooi als het heel herkenbaar is. En dan zie je het wapen van Dokkum. En dat vind ik toch wel mooi om dat dan te zien. Dan weten we ook echt dat het Dokkum is waar we naar kijken.